kennen allemaal het liedje Boe de brouwer is, hoeft de bekker niet te zien. Zondag 2 februari wordt op de markt de nieuwe lustigheid van Maastricht uitgeroepen. Iedere Maastrichtenaar is dan zeer benieuwd wie onder dat masker weer vandaan gaat komen. Dit jaar is het uitroepthema de zweretige vinger. Dames, we zien toch het heel schoens liggen. Weet je wat dat is? Puddingheurentje. Maar weet je wie dat op zijn Maastrichts heeft? Nee, dat zou ik niet weten. Helemaal niet erg, hoef ik niet te sjommen, maar dat is een zweretige vinger. Carmen, de zweretige vinger. We staan nu bij dich in de bekkerij. Wat is nu een zweretige vinger? Ja, dat is een roomhoorn van feuilleteedig en dat wordt gevuld met pudding. En toen er gaat welvaart kwam, toen deden de bekkers er ook nog een toefje slagroom op en voor een beetje garnering een scheefje mandarijn. Maar dat is een lekkere hoorn, gevuld met pudding eigenlijk. Ja. Maar wie komen we dan aan de naam zweretige vinger? Dan denkt zich je pijn om mijn hand of om mijn vinger. Wie kent dat nu? Dan zit ze toch al een beetje in de goede richting, moet ik zeggen. Maar ja, dat is Maastrichtenaren willen natuurlijk altijd geren hun eigen benorming geven aan de producten of aan lui of aan een bepaald evenement. En ook bij de zweretige vinger is dat zo. Het is een roomhoorntje, dat zeggen de Hollander dan eigenlijk. Maar Liekendorf, als je er naar kijkt op een zweretige vinger, weet wat, dat loopt dan van smal naar breed uit. En dat is eigenlijk het heurentje ook, ja, van smal naar breed. En zo is dat eigenlijk een beetje ontstaan, een zweretige vinger. Een prachtig, heerlijk product. En weer doen dit nu als hommage aan alle bekkers van Maastricht, brengen als uitroepthema dit jaar bij het uitroepen van de nieuwe hoeglustigheid. Bij het uitroepthema van de zweretige vinger is ook een hele schöne uitroepkaart. En op die uitroepkaart staat de coupon. En op die coupon kunnen lui bij verschillende bekkerijen in Maastricht een zweretige vinger halen. Dat is bij de 6 zaken van Bekkerij Polissen, bij Bekkerij Hermans en bij Patisserie Scholz. En dan kunnen ze bij inleveren van deze coupon een zweretige vinger kopen.